Goedemorgen en welkom bij Boppenslag met het café. Joenstieters uitsturing vol slijn in het teken van 2 mensen. Ze nemen dit hier als van het scootjesiel. Klaas Jansma en Sippie Tegelaar. Een verse skipper Henk Schippers en de skipper van het Ljouwterscootje Jappie Meter, die zitten ik aan tafel. Klaas Jansma, waar ken hem net? We hebben alles. Nou, oei. Oh, hoer. Michiel Kalsbeek, wat schotverdekkie. Vaak wordt hij vergeleken met de legendarische sportverslagjouwer Theo Komen. Nu is trouwens Wim Jansen de balkant even verkeerd gezien. Jansen bij mij een gat. En open. Oh, zit hij erin? Nee, toch? Zit erin? Hij zit erin. Oh, ik dacht dat hij oversteelde. Hij zit erin. Maar dat vindt Klaas maar niet. Hij is zijn eigen man en verzint er niet bij. Maar Klaas docht volle meer als scootjesiel. Hij praat seminars aan elkaar, jouwt lezings en is zelfs een skofke haatredacteur bij het Fries Dagblad. En hij schreeuwt toneelstukken, cabaretteksten, columns en boeken. Onder oren de Friese geschiedenis, Cambuur, Eerst Maai en Letters Hoendeflaters, Vierlieppen en vanzelfs, hoe kan het ook eens, het scootjesiel. Sippie Tegelaar maakt het in de eerste helft van de jaren 70 namen als lange baanrijdriedster. Ze helpt zelfs de Olympische Spelen en wordt daar in 1972 vierde op de 3000 meter. Na haar rijdriedcarrière komt ze via de NOS in dienst van Omroep Friesland en ook al gauw bij het scootjesiel. Eerst als regisseuse en als het Friesk machtig is, ook als commentator. Maar na 34 jaar in één bootje is het nooit tak om simmer dienen. Klaas en Sippie, 2 monumenten van het scootjesiel. De grote vraag is nou vanzelfs, waar kan het van haar een oer nemen? Ja, is die vraag te beantwoorden, Sippie? Heel moeilijk. Maar ik denk dat er altijd mensen binnen die Klaas vervangen kunnen. Altijd. Dat is net verwacht, hè? Nee. Nou, Claire. Nou, Klaas. En Klaas. Ja, warm. Er binnen competities steken in achter. Holen, wat je net weet, je hebt ooit een keer betaald van grap, maar hier en daar in Friesland een soort karaoke. En dan beziek je ze dat. Ja, maar ze hebben nog net van. Ze hebben nog net van. Nee, dat wordt een hele poepentoer, of net? Ja, maar misschien wordt het wel heel wat anders. Maar internet en interactiviteit en microfoontje bij Jappie aan boord. En hartslagmeters. Hartslagmeters. Wist er al met waande, Sippie? Zo van, het is nou de laatste keer aanst? Of? Nee, hij is nog net. Ja, wel dat je denkt van, oh, dit is nou de laatste keer. Maar om mij daar nou op dat te rieden... Nee, dat vind ik net. Het krijgt ze oren hier. Dan, ja, natuurlijk. Dan, die weken van grauw, dan beginnen we weer te bedenken van, nou, hoe doen we het al je machinaal? En we natuurlijk daarvoor al een keer machinaal op de tafel zitten. En dan is het grauw en dan gaan we los. En dat dit hier weer krijg zo. En dan ben we, denk ik, de laatste keer op een lemmer en dan vieren we even feest. Ja. Henk, hoe lang heeft ook maar dit duo in het boordje zitten? Dit is het 29e jaar. Hoe staat er ik mee op dan? Dat leidt dan over op Friesland, dat weet ik nog net. En het leidt er ook aan wat voor mensen we weer omkomen. Ja, geen Sippie en Klaas. Nee, maar dat is een dag. Ja. Dat wil je wel horen. Ja, hoe is het? Ja, dan ben je wat jonger. Bijvoorbeeld. Nee, met Klaas en Sippie heb ik het hartstikke mooi aan, echt weer. Ja. En echt hartstikke super. Ja, wat karakteriseert het nou, je treien in dat boordje? En Marten, u ze... Nou, mijn vrouw maar op 4 meter. Ja. 3 weken lang. Ja. Dat is het. Maar hoe zou ze het omschreeuwen willen? Ja, gewoon instappen in grauw. Als wij in grauw instappen, dan varen we met de sleep mee. Dan gaan we bij alle scootjes langer, dat iedereen weet dat wij er ook weer binnen. Het is wel even een dag. Het is wel alweer even een dag en dan begint het gewoon. En dan is het krijg op binnen. En dan slipt Klaas nog even tussen de trok. Klaas die gaat altijd even sliepen. Het altijd even een knippen. En dan gooien ze mij een puts wetter of zo van een scootje. Ja. En dan wordt het misschien wel wekker of net, want dat maakt het hem ook niks uit. Nee. Want wetter jouwt er helemaal niks om. Nou, en dan begint het en dan hebben wij nooit het gevoel dat we fit wezen binnen. Als wij in het boordje zitten, dan is het krek of is het altijd zo geweest. Je bent een volslijn op elkaar inspelen. Ja, dat idee heb ik wel. Ja. Ja, wij praten natuurlijk wel, maar het scootje gewoon begint, wij winnen weer. Ja, Wim Freun worden in die 0,20? Ja, wij zijn wel vreun, ja.
We zullen elkaar 3 weken hier, dus hier en daar eens een keer, maar we elkaar zo bij altijd weer beleerd. Het is altijd goed. Ja, absoluut. En het is ook altijd goed. Ja. Ik nooit onvertogen willen gaan. Ja, wees wel eens een kleine Wielst mal alle kind. schermutseling gaan, maar ja, wij jaren hem net. Seppi en ik altijd in daar ruzie. Ja, Oh, ja? altijd. Ja, dat is aan de Maar weer hoe Maar dan? dat is in een goed huwelijk zat, toch? Ja. Dan heet dat zo nou en dan. We moeten dan naar elkaar binnen. En dat ooit is dan de eerste dag voor het dat, al, of nou ja, dat tweede, meestal iets is dat dan. dan kom ik er wel even tussen. Oh ja, Ja, maar wij schummelkoor 11 maanden en 1 week net. En dan in Ja. je schummelkoor weer. Ja. Ja. Jappie, skipper van Theater Scootje. Doe kissen al volle langer. Ja, ik ken ze eigenlijk. Ik ken Klaas van het eerste hier dat het erbij is. Jontje 73 wie het, hè Klaas? Ik weet voor Klaas in Heinze Bakkerleeuw. Ja. Nou, die hier de boel dan altijd nog een gang op een andere manier. Kun je nog herinneren wat het verschil is tussen Heinze Bakker en Klaas Jongsma? Nou, Heinze Bakker die op een gegeven moment zijn spel, die speelde het hele spel wat Jen van Ruud. En op een gegeven moment dan hongen ze elkaar voor de radio wat niet hier. Oh, dat doet Maar Klaas nooit. dat wie natuurlijk op zich wie dat natuurlijk wel spektakel. Maar Klaas die leidt dat meer naar het wedstrijdverslag daar. En speelt het net Schippers Jen van Ruud of tenminste net Sabot. Vredelievend persoon. Ja, mij wel even stiekem, maar dat jet erbij. Ja. Jontje 73 Klaas. Hoe kwam ze er zo bij? Nou, ik ben werkstudent, dus ik moest in de zomer vertjennen. En ik wist absoluut, ik dacht dat die schepen van hout waren. De eerste kop die ik schreeuw weer mannen van ijzer op houten schepen. Dat sloeg dus helemaal nergens op. Hier is door stuurboord en bakboord. Ik dacht niet van rust komt het voorrang. Dus ik zei, ik kwam van stuurboord. Maar ik kreeg geen voorrang. Nou, dat weet ik niet in de aanvaring. En dat weet ik wat Fries Dijbert, dat weet ik nog kleren. Mijn tweede steek leverde kinderen, schrouw centimeter. De wij met die bak bliksem, zei centimeter. En Boomgaard zei, wij schreeuwen geen bliksem bij ons in de kranten. Ik zei, wat dan? Blender, zei hij. Dat mag wel. Maar ik zei, dat zei er net. Nee, maar dat schreeuwwal, zei Boomgaard. Dat is mijn leerschool. Sabis Rinkam, die heeft geen biedverstand van nee, maar Scootjeshill. ik heb wel leerd van Hilke Speerstra. Die verhalen, die pluizen goed. Die romantiek van die meisjes. En dat was bevestigen de eerste jaren. Dan hebben we hele bijzondere Lodewijk, Jim Heid, Sietse Hopma, Siete Meter, Klaas van der Meulen. Dat zijn zulke bijzondere karakters. Ja. Dat Maar goed, kan je dan net moesten bedenken. dat wedstrijdziel, dat moesten ze dik verslaan. Ja, dus in Alweer een Dijblad. bijzaak. Ja, nee, maar in Dijblad dan kan je wel eens een vrede. Waarom doen die meesten nog zo raar? En dan zei je dan dat is protest. En waarom dat protest? Ja. En hij had wel fout. Hij kwam van stuurboord en ik kreeg geen voorrang. Ja. Maar Sippie, hier is het overstand van Sion. Nee, helemaal niet. Helemaal net. Nee, want ik ben in de Noordoostpolder. Want toen kwamen ze die San Santig erbij, ja, hè? Zo'n zondag. En ik ben in de Noordoostpolder. En wij komen wel van Friesland natuurlijk, maar ik ben opgegroeid daar. En later ben ik naar Epe gegaan en toen in Schagen. Dus ik heb helemaal niks met Scootjeshill. En dan kom je voor de radio. Nou, precies. En toen ben ik eerst bij de NOS begonnen en later bij Omroep Noord. En toen vregen ze een keer van, was er net van Omroep Friesland wat van? En toen ging ik maar naar Scootjeshill. Net het weer voor mij de eerste keer dat ik dat zeg. En toen mocht ik de regie van. Ja, heel bijzonder. Ja. Prachtig. Ja, Prachtig maar goed, dan komt ze. Wanneer kwamen ze voor de radio? 28. 28. Ja. Hier is er toen niet tussen Saffel of verstaan van dat. Nou, ik heb wel zield. Ik kon wel zielen. dat kost wel ja, zielen. dus die ervaring hier ik wel. Ik wist wel wat stuurboord en buitenboord. Ja, dus dat wist ik wel. Ja. Maar om al die meesten kennen te leren, dat was natuurlijk wel heel bijzonder. Maar die kon ik al hier net. Nee. De zwagers die hier van jet, de meters, die iedereen wel eens jet natuurlijk. Maar wat het nou krijgt wien en hoe die meesten wien en wat voor regels er rijden wien van nou mocht je wel op het skip of net achter het skip del. Dat is altijd een heel probleem. Dat moet je eerst helemaal leren. Ja. Hoe moeilijk is dat om dat voor de radio dan te dwaan? Nou, zo eerst weet naar jou in. Dus dan is die hele medje dat we zo luxe. Dan, ik kreeg 500 goenenloop voor 12 verslagen. Oh ja. Eén van een minuut en één van 4 minuten. En dat weet. En dat waren zulke geweldige verslagen. Ja, maar het weet natuurlijk niks. Nee. Je dient naar jou een even verhaaltje van wat er weer. Ik weet nog wel, ik zal je vertellen. Ik had gewoon, toen weet mijn boekje kwijt. En ik doe nog in het boekje en ik verkeerde blaadje voor. Ik weet jou het verslag van wat er ik denk dat klopt.
Ik zei, stop. Ik heb het verkeerde bladzijde voor. Dat koert, dat niet. Dat hinder ik niks. Nee. Muziek, heb ik geen Klaas, werd op mij. Nee, werd het niet. Wie de Noorden stuurboord en bakboord. Ging het wel eens wat goed in het begin? Ja, de meeste, wat zo Klaas Willinga, dat wie de man, en die hitte allemaal wel goed in het verband. En Griet van Dun, die interviews, en die wie pittig in interviews. Ja. En die meesten hier net in de gaten wat zijn microfoon doet. Dat wie de eerste confrontatie met van gewone, echte rug uit de meesten, felle meesten, met een microfoon. En dan schrouw ik het, want ik schrouw een verslagje van het Dijblad. Ja. Wat ze voor de microfoon zijn, zet ik op papier. Ja. En dan wie het mis. Ja. Want dan lezen ze het, ze lezen het zelf net, maar lezen het die meesten voor. Wat de oren zijn hier. Ja. Ulbe zwager, hoe ziet ze op maar. En Jette Bracht, hoe wist het? Ja, ik weet nog wel hoe dat wie. Ja. Maar dat wie, op zich, nee, het luisterend en het lezend publiek daar, wie dat natuurlijk prachtig. Ja. Want ik wil wel te zeggen dat echt in grote mate bijdragen heeft aan de populariteit van het scootjesiel. Ja. Want dat die roeg daar. Dat die roeg, dat die nee, werkelijk weer. Zeker niet mooi. Ja, nou, nee, maar goed, waar dan net. Hè? Maar, ja, nou, die knalde direct blind. Ja, die joeg helemaal niks op. Ja, die op een gegeven moment op een spreekstoel zie je op een gegeven moment, want dat stiert naar die microfoon. Dan koest de hele wereld even vertellen hoe de zaak in elkaar zit. Nou, daar maken we er gebruik van. Ik weet nog wel, ziet ze op maar oer Ulbe Zwaga zei, die orde. Die meent maar dat er alle rug net, dat wie zijn leermeester. Ja. En zo dramatisch ging het erom bij. En toen weet bij Amicitia, er werd haast een vechtpartij, kwam Joop Doeven naar ertussen. En ik moest meer regels hebben, daar word ik op betalen. Ja. Dus ik schreeuw, zit ze hop maar bijna in gevecht met Ulbe Zwaga. Maar ze lezen de moois voor. Oh, ja. Ze lezen hem voor, zit ze op maar in gevecht met Ulbe Zwaga. Oh ja, ja. Doe wie het mis. En wie het mis, wie het mis. Sipje, hoe wie dat om dat soort roegvolk als jonge dame te interviewen? Nou, ik vond dat wel heel spannend om dan voor het eerst naar Ulbe Zwaga te matten. Want die wie dan die wist precies natuurlijk wat die dieren hier. En die hier helemaal net zo volle verlet van een microfoon en zeker net om in de uitsturing te komen. Dus dan kwam ze er en dan vreeg ze van Zwaga, zoek ik jou interviewen mooi, want dat moest dan opgenomen worden natuurlijk. En het letter uitstuurt en dan zei hij, oh. En dan denk ik, ja, wat maar, nou, Zwager, maar kind het nou wel even? Maar. Nou ja, en dan moest het interview beginnen. Ja, dat was echt heel moeilijk in het begin. Was je bang voor hem? Nee, helemaal niet bang, want ik kon letter heel goed met hem. En letter ik met Rienk hier dat ik wel eens dat in het volle seizoen. Hij had een seizoen gehad, we net praten met de pers, hè? Ja. Met Griet van Dun en Dolo ook nog Lotte. Wat hem interviewen. Nou, in elk geval, ze vonden dat toen net belangrijk. En als dat nou vergelijkt is met de skippers van Joort de Die, die zeggen zeker wel in dat het heel belangrijk is. Ik voor de donateurs en van al het publiek wat haar volgt. Ja. Maar dat weer helemaal niet zo. Ze weer een eigen baas en ze zijn hier verlet van. En het weer koningen op het schip. Ja. Het weer karakters. Daar ben je wel eens jaloers op dat je denkt, blinder. Wat een graniet. Ja. Maar wat ze zijn, dat stier dan ik. Dat stier dan. Maar lange schoffende tusken. Prachtig. Maar wist je, ze kon ik natuurlijk zo. Ik sla die leek voor de hazes en dan draait ze erom en was een peeltje. Ja, zeg je dat. Even waarom naar Jim rol, want de live verslagen, dat begin je in 1990. Ja, eigenlijk eerst hier een keer van bij Snits. De finale weer heel spannend en dan weer betocht in het live. En dat voelt bijzonder goed uit. Ja. Want een zielpartij leek het heel vervelend. Trekken zwemmen of waterpolo. Maar het is zo spannend en zo fotogeniek. En doe vanaf dat moment ging het altijd. En dat wie heel uitzonderlijk. Hoe mooi dat scootjesiel is om te verslaan. Ja, maar wat is daar nou zo mooi, jongen? Nou, dat het hele grote bakken binnen. Dat het heel angstig lijkt. Want hoe kan die ooit om elkaar heen? Bij 20 meter lange schepen. Daar komen er misschien wel 10 tegelijk. Bij die ene tonnen, daar is maar een beetje water. Met alle om elkaar heen. Stuurboord en bakboord, loef en lei.
Rop en razen. En er zit stoot tussenin. En dan zit je dan met bootjes tussen. Dat is onvoorstelbaar. Bij die mooi. bovenste tonnen. Ja. Ja? Dat is net... Wat is het magisch? Is het magisch? Nou, dat is zo prachtig. Want dat denkt echt van, nou, Scott is nou goed in. Ja, natuurlijk, Scott is het goed in. Maar het is altijd weer spannend. En stond wij voor jezelf. Ja, stond wij met Henk varen, slacht de motor net meer aan. Maar vroeger hebben we het wel zo. En dan lagen we bij die bovenste tonnen. En dan sloeg de motor aan. Ja, nou, en dan lag er tussenin. Ja. Daar wist ik alles van. Ik weet er alles van. Ja. Dat je onder de scootje trok. Ja. Maar Jaapie weet hoe dat dan aan boord is. En Is het vervelend soms? Nee, in tegenstelling tot de orenboten, zo nou en dan lezen deze mensen eigenlijk nooit in paard. Ze binnen altijd correct 4,5 voet. Ze lezen in mijn beleving altijd wel in de goede hoeken. Ja, het is natuurlijk het publiek moet jaloers wijzen op zijn plakje, want het is natuurlijk het mooiste plak, kerst uitziet je op het wetter. Precies in die hoeken, dat is alles juist en dat is op een gegeven moment precies. het leek zo dat ik net. Ja. Ik denk dat wij maar wat liegen. Ja, Dat het is Theo vaak ik Koolman zat, bent. toch? Maar het is... Ja, Het is toch Weer soms ik gallo. zat? Het is echt een eer van het publiek. Hij zo. lust het gewoon ik net naar mij, hè? Nee. Nee. nee, maar de diepere betekenis van het zielen op een gegeven moment om te snappen wat Klaas altijd zei. Ja, zo is dat. Henk, wist toch wel eens, want Dom maar dat boordje er tussen krijgen. Ja. Heeft wel eens angstige momenten, hoor. Dus dacht van, nou, wow, ik weet net dat dit goed komt. Nee. Heb ik nooit hoor. Nooit? Nee. Nee, Dom wel We hebben het net mij te krijgen dat je zelfs ik skippers zo nou en dan. Ja. Hè, op het louter scootje. Ik vaar Dus dan ook wist heel goed Ja. wat een scootje doet en wat ze doen. Dan kiest het spultje. Klopt. En dat mat ik, want dan wist ik correct van... Dat maakt absoluut. Ja, want Maar ik ben nooit bang. Ik ben altijd geweest. Echt net. En toch kan het soms zo niet gaan Ja. tussen de scootjes. Maar je moet wel vertrouwen kennen op het spul wat je hebt. Ja, en dat dan is wil zo. weer zelf eens een keer meemaken dat het net goed gaat. Ja, dat heb ik een keer meemaken. Dat Wil ik wist het er zelf niet bij, meer maar doen we hebben. net hebben het goed, maar het gebeurt al. Ja. En dat vertrouwen is wel er. En dat, Ja. dat hebben wij met dit oude boordje waar we hebben, dat hebben we ook al vanaf 3 jaar dan ook. Hebben we eigenlijk nooit problemen gehad. Dat Eén was keer bij altijd- Lemmer wist naar boven. Ja, toen moet je de benzine oprazen. Ja. De boer stond heel tijd heen, weer overal heen. En toen werd het verlengst toen ik wat te kwaad was. Ja. Dat koe ik net Dat is meer. één keer. Ja, dat is misschien wel aardig. Dat hebben we toen een keer beleefd. Ja, Ja. dan na oren van de wedstrijd, dan stap ik oer op het scootje, Ja, wat dan want dat wint. doet hij trouwens ik nog. En dan, dus dan spring je oer. En dan je het Henk vaak weer bij het scootje waai, want dan moet het een beetje rond te hebben, want dan kun je het scootje En draaien, gewoon vrij varen of draaien. Ja. En op dat stuit de kamer een oorscootje. Hè? Toen houdt het motorke ermee op en toen weer Chippy aan boord en het tritsje werd steeds langer, maar net langer nog. En toen kwam een oorscootje, die ging zo En dwars toen door staat heen. een vader een oorskoetje, die Ja. spaarde het tritsje. Maar ik zie het al aan boord. Tritsje Dus door de dan- helft. En één keer De verbinding ben we- weer voort. ben Oké. we mij aan de antenne, de zender, de antenne kwijtraken. En dat weer een hele paard antenne moest uit Parijs komen. Oh, moest We hebben er tot de nacht uit hebben aan doeken weg. Dat terecht gezond. Maar dat is op een hele moment. Maar even, dan moest altijd van dat boordje op die scootje Ja, springen. ja. Dat lijkt het me soms best wel penibel. Ja, dat Kent is ik wel eens wel die maar- spannend. Ja, Het dat ook is wel spannende spannend. momenten, Ja, toch? en dan zelfs altijd onder lege kont. En als het wat hobbelig en knobbelig is, ja, dan wordt het wat spannender. En als we zeker op een somar binnen, ja, dan mag dat gewoon dwan. Ja, Dan mag je net meer door Net te tegen benauwd. springen. ja, gewoon gaan. En het ja. is ik wel zo dat de mensen aan boord, die help ik altijd. Je help ik helpen altijd. graag, Tuurlijk. graag. Ja. Dus ze vangen me gewoon Ja, op. ze vangen die Ja. gewoon op. Ja. Even hoe het scootjes heel zelf. Wat is de grote verhoring tussen steeds met 30 Ilien en no? Ja, sowieso de zaal natuurlijk. Vroeger, de eerste keer zag ik altijd zielen. En ben je zielen, dan ben Nee, je zaal. zeilen. Dus die zaal, dat is natuurlijk nou Dacron. En dat weer vroeger dat mooie oude katoen. En dan hier moet ik altijd horen dat de teugen net zo goed bijstieren. Want dan weer dat teug wat uitzielt en het weer niet zo goed. Als je het werk binnen, dan je super zaal. Ja. Dat is een Is heel die groot vroeger verschil. geworden? Nee, Nee, wist je het is wat net het is? vroeger, nee. Het is volle verfijnder. Het Ja. is zo wetenschappelijk. Je moet rekenen. Pas vanaf 94 hebben ze windtunnelproeven die. Ja. Pas vanaf 92 sleepproeven. Ja. Wat die scootjes krijgt, Jaapie heeft er een meester in. Die formules dogen ik net. Die zijn gebaseerd op oude kennis. Jaapie moet het haast werd bij. Maar even nog wachten. Ja. Maar Dus, toch, dus het is nou volle wetenschappelijker. Die skippers die erop zitten, bij volle meer op techniek. Ja. En toch gaat er nog wel eens wat mis. van alles. Ja, zullen we even zien? En hoe is dat dan verslaafd? Oh.
Daar verrullen ze nou. Oei, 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 oei. Oh, oer. Michiel Kalsbeek, wat godverdikkie. Kleine man, Noortje, Tony Brundeloon. Jongen, dat is een man niet verder. Jelle Talspuller, maar erbij. Ja, jong. Dit giet... Het giet dus ik wel eens mis. Jij zegt dan ik ben waarom? Hoe is dat verslaan? Hè? Dit ik. Ja. Dit wie ik verschrikkelijk, hè? Ja, bij Robert Hill. Ja. Maar wat zo'n man angstig moment heeft. Ziet hij hem hierbij? Ja. Kon je dit zien? Ja, dit gebeurde vroeger echt wel, hè? Het is net zo dat ze dus nou roeger zielen. Dat is absoluut niet zo. Maar je kan een keer een misser hebben en dat gebeurde toen met Kalsbeek. Maar het is net roeger, dat vind ik net. Vind je dat wel, Jappie? De Koe en Robert de Jong. Nee, Ja. Het hier en daar ook wel eens mij wat onkunde te maken zien. Ja. Dat men net goed anticipeert op de situatie die er aan zit te komen. Maar dat gebeurt door de hele breedte wel. Ja. Maar scootjeszillen is net ook vaak. Ik denk heel vaak, het is een wonder dat er net vaker wat gebeurt. Of ben ik nou echt zo'n leek? Het is, voor een leek is het gevaarlijk. Nou ja. Het kan in sommige gevallen toch echt minder raar in, hè? Ja, dat kan wel. Het is alleen nog dat is nog nooit gebeurd. Ja, buiten de wedstrijden is het wel eens gebeurd, maar binnen de wedstrijden is er nog nooit een degelijk ongeval geweest. Ze hebben goed begrepen dat er een 15 ton ijzer om die heen zit. Ja. Als die wat netjes goed gedraagd aan boord van zijn schip en Joost, ja, dan is het een goede bescherming om die heen. Meer als in een botsauto kopen kermis. Het giet ik wat harder. En de opstijgers ben ik een meter kwader geworden de laatste jaren. Dat scheelt ik een dat scheelt een heel Ja. Klaas nog even... Dan was zo'n klap natuurlijk. Dan kan er van alles gebeuren, want net één heeft meer controle. Dan kan ik een mest knappen en dan komt die top van boven. Ja. Dan wist ik, dan begist ik te razen. De bist een emotioneel man. Of enorm. net? En ik had gewoon met Jelle Talsma dat ik het net meer aansjen kon. En ik deed het verslag, ik draaide me om. Ik zei er net meer wat versloeg. Nee. Ze zijn nog 6 met de rij naar de meeste te verslaan. Ik kon het net meer aansjen. Want de hele vloer draaien Jelle en Jelle kon aan. Maar bij dat scootjeszillen hebben, want dan wil ik nog even een televisietijdperk hebben. Dan hebben we Scootjesjournaal. Best de laatste hier en ik de verste tafel meeprater steeds maar. Daar kunnen de emoties soms ik wat oprennen. Even zien. Nou, hij zien draagt één ding wat ze groots op wijzen kennen. En dat is dat ze de mooiste scootjes van de hele wereld bouwt hebben. En wat doen ze ermee? Niks. En daar word ik lelijk op. Ja, ik wil echt op zwitten op die schip. Ja, het is geweldig aan. Ik heb mijn yesterday. Fantastisch. Ja. De blues. De Hoe trends komt spatten dat? me naar Ja. beneden. Hoe komt dat? Ja, het is een geweldig veranders natuurlijk. Ja. Nee, maar Daar dat die staat het emoties zo gauw... Ja, maar je bent in de top van adrenaline. Maar dat had die skippers ook. Die hele 14 dagen, 3 weken ben je in de top van adrenaline. En dat is ik dat je ophouden moet, want het sleept je mee. En dat hebben we alle keer aan boord. Het is dus ik net samen wat een verhaal zien. Het is veel erbij wezen, mij. En dat heb bij hem ik zei, Jaapie. Je moet het alleen goed doseren. Ja. Je moet het goed doseren. En als je te volle adrenaline hebt, is dat niet goed. Nee. Dat is, ziet ze hap, maar vroeger dan kwam ze gewoon zien, trot hierheen en dan weer een prachtkerel. Ik bedoel, en die 14 dagen, dan schudde er met de hollen en dan gaat het mal. Dan weer er heel van de leg. Ja. Zoveel adrenaline hier in Ja, dat is dan ik weer net goed. Nee. Waar zal jij nou het meest missen op radio, Klaas? Is mij. Ja, want ik begreep, die neemt hij alles op? Luistert hij dat ik weer... Dat is zo mooi. Die had dan één hand doet het goed. Dan heeft ze de radio en daar staat play een record met zijn bandje. En dan als Seppi ervoor komt, zet ze hem op pauze. Eén, hè? Nee, ja, Seppi komt er wel op. Maar al die malen muziek die werd er ook draait. Dat zit ik altijd even met de grap. Ja. Maar, nee. En, dus en dan analyseert ze het met dat belletje? Nou ja, nee, en denk ik wel eens, want ik krijg wel eens kritiek onder tijd. Dan denk ik, ja, en ik van mezelf, ik ben onder tijd vaak van peken naar om zelf te jaren, is ik te druk.
Want ik ben wel wat een autistisch aan boord. Je was Seppi wat zegt. Het is 12 uur zijn. Dan pak ik stoot weer door. Dat is wel eens wat. En dat is wel wat. Ja. Maar je mem, die neemt dat op en die luistert weer om. Ja, en soort van die bandjes al van 85 oud binnen in het Scootje-museum op zijn cd zetten. En dan kan je dus zitten meter naar praten. Oh ja, mooi. En Joop Minka Skipper, 10 meter. En Lodewijk meter. En die, nou, dat is natuurlijk prachtig. Die lopen dankzij us mem, ben die er nog. Ik krijg in mijn eer nog 1 minuut en dat is een keiharde minuut, zeiden ze. Dus nog een lietse minuut, Klaas. Ja. Seppi, zou je het missen? Ja, zeker. Ja, zeker. En ik hoop dat ik nog wel eens een keer even met Henk Mooi als hij nog even trokje. Want dat is natuurlijk, dat is gewoon dat is eerste rang. Ja, zeker. Ja. Maar eerste rang. Dan is het nooit mooier zijn. Ja, en natuurlijk de meesken. Ja. Hey, Jappie, hè? Hun missen? Ja, zeker. Maar we hebben nog een mooi scootjesseizoen te gaan. Ja. Mooi Molly, hè? En nou is het daarom. Ik wil je bedanken voor de komst erin en voor de prachtige verhalen. Ik vond het superleuk. Dank u wel. En dit weer het laatste Boppenslagcafé van dit seizoen. We zijn er in oktober weer en vanzelfs het Scootjesjournaal. En dat is er, net als mij, weer op sneun 28 juli. Mandy is er weer sport in Boppenslag, maar onder andere Jereveen en uw eigen draver Dirk. Nog een hele mooie junta wensen. Doeg!